Oh, wat een klapper. Oh. Welkom bij alweer de allerlaatste Scootje podcast. Oh, wat een klapper. Joet dus vanuit Snits. Mijn naam is Arjen de Boer. En naast mij zitten twee vrouwen. De voormalig procesbewaker van de Snekerpaal, Dini Visser. En uw eigen Geertje de Vries. Welkom, dames. Het is Ladies Day in deze podcast die werkelijk alle records verbrekt. Ja, ik griep dadelijk in. Het is Ladies Day. Het is de laatste dag. Je wist dat wij van Witte Wien horen. En? Nou ja, jongens, de vorige keer hier inderdaad Dini hier wat opmerkingen maken. Dat je geen alcohol schonken waard. Ik ga witte wien. Oh. Ik ga het ophellen, jazeker. Maar het is wel die witte wien van Geerle Tadema. Dat is dan wel weer een beetje een domper. Ja, nou, maar goed. Ja, ik heet het wasken, dus ja, het is een goede ambassadeur voor... Kijk eens, witte wien. Wij proosten aan zijn, denk ik, maar ja, op... Ja, op Sietse. Op Sietse? Alleen nog op Sietse? Nee, op het prachtige kampioenschap. Van Heerenveen. Ja, het helemaal. Goed zo. Nou, dit wie Jester Maar. Dankjewel, Geerle. Zo, dames, proost. Nou, op, proost, jongens. Proost. Ja, maar het moet wel onsje. Ja, anders weet je het, hè? Ja, het leven is gevaarlijk. Ik neem even gauw een slokje. Ik. Dat mat dan ik, want anders is het niks erg. Goed zo. Nou, ontzag via dit luchtige intro. Ja. Geven we nou de Jip 10. De kampioen is bekend. Heerenveen is de opvolger van Grauw. Nou, we hebben al een heel soort superlatieven loslitten op het scootje van Heerenveen. De ploeg vol sterren. De Galacticos. Kun je hem nog één compliment bedenken, jongens? Wat we nog net zijn hebben over de Gerben van Manen en de prestatie van Heerenveen. Nog een compliment? Ja, dat had ze verzinnen, toch? Nou ja, Ik vind het dat ze Joet heel erg cool bleun binnen. En dat is best heel moeilijk. Ze hebben mooi zield, overal mooi omheen. Dus ja, ik ben heel grutsk op zijn. Ja, ze hebben wel een dramatische start, hè? Absoluut, ja. Dat jij dan ik altijd heel grappig om die stem. Want dat is natuurlijk commentator. En dan denk je zo... Oh, dan ben ik treurig, ja. Ja, dan ben je treurig. Dan is het met grauw hek. Ja. Dan zijn ze zo grauw, tofde. Ja. Heel leuk. Het is heel leuk. Ja. Ja, dan heb ik net in de gaten meer dat ik op de televisie ben, dat ik te jaren ben. Dan ben ik gewoon, zat ik ben. Maar toch niet hem op dat moment van, ze vergrieën met je nog. Ik hier was ook iets van, Heerenveen tretje, waar is Ljouwert? Zit die ergens voorom, want dan wordt het nog heel spannend. Maar nou, Willem, die heb geen zin. Nee, Nee, dit is heel bijzonder. Ja, maar daar is het voor zijn. Daar zou dus, op een snitse markt is niks voorspellen. Nee, het is altijd chaos op een of andere manier. En dat blik je ik. Wij zaten wijzen. En ik alle kanten op. Nou ja, dat is echt fenomenaal. Maar hoewel hij toch wel heel mooi naar voren zield is. Hè? Ja, toch wel. Op een gegeven moment ging je van een tretje in de plak naar plak treien. Ja. En uiteindelijk vijfde eindigen, dus helemaal prima. Ja. En wij dachten natuurlijk dat Ljouwert en Grauw, die hele rare start maar die stuurboordslag. Ik dacht, nou, wat is dit nou? Maar uiteindelijk worden die gewoon in een twaan, hoor. Ja. Ik neem even een slokje, want het valt mij net op, dit drankje van die is wel lekker. En door Vregens kreeg van hem nog een compliment van die man van het Heerenveen. Zullen we hier in Jontje Fjouwerenzondag, maar sto witte, Arjen. In Fjouwerenzondag? Ja, Fjouwerenzondag. Hier hebben we natuurlijk het Nederlands elftal, maar het totaalvoetbal. Jazeker, dat weet ik dan weer wel. Ja. Nou, dit vind ik een totaalploeg. Een totaalploeg? Alle puzzelstukjes die passen. Ja, want het is ook wel een beetje bijzonder dat er dus twee adviseurs binnen. In je voorop, in je achterop. Waarom is dat zo bijzonder dan? Is het je niet een oor die dat doet? Natuurlijk zit er wel in je voorop. Vaak, net altijd. Maar die hebben een beetje mais shit. In de spannende stukjes als het voor de wien vast. En er komt een heel ploegje onder wien. En het is wel handig dat er even in een uitshut. Maar Jens is denk ik wel wat meer als een uitkijk. Dus ja, ik vind het heel bijzonder dat het is communicatief. Ik kom vol lastige, dus ik vind het heel knap dat ze dit zouden doen. Maar die huis wie altijd de vernijer, die altijd de dingen, maar dit hier er dus nog net betocht. Nee, die had net twee adviseurs. Hoewel, ik heb een skofje mij Alfred achterop zitten, dan doe ik. Dus Dovi is procesbewaker. Precies. Ja, precies. Dat is heel wat oors. Dat is heel wat oors. Dat is heel wat oors. Ja. Wat doet de procesbewaker lekker weg? Ja, dat is een groot geheim natuurlijk. Dat kan ik je net verklaren. Ik net in deze podcast. Nee, wat een klapper. Zeker net in deze podcast. Nee, want die wordt zo goed behaken. Dan weten ze het al again. Ja, dat is exact. Dat doe ik schande wijzen. Maar goed, wij hebben natuurlijk van tevoren ze wel een beetje op scherp gezet, want we hier altijd stellingen. Ja. En Sietse had toen zei, ik vind het net leuk, die stellingen. Maar het uiteindelijk had het wel geholpen dus.
Ja, Ja, ik toch? denk het wel. Uiteindelijk is het onder de podcast de tanking dat ze Het nou straalt, kampioen worden. heel eerlijk, de oerwinning van Heerenveen straalt echt een beetje op u zo. Vind ik wel. Ja, ja toch? Dan heb ik nog een stelling. Volgens mij had ik wel een stelling. Oh. De stelling is eigenlijk... Nee, ik heb wel joggersvragen binnenkomen. Oh. Ja, de joggersvraag is... Dini, wat vies nou eigenlijk de lekkerste wien? Goeie vraag. Nou, ik denk witte wien. Witte wien. Ja, maar dan... Maar goed, er zijn er nog ja, een heel denk ik soort, hè? Prosecco. Ja. Prosecco. Ja, Ik dacht ja. Noordwestenwien of zo. Nee. De wien. Dat die hek kind. En ja, en hier is de stelling. Als er geen wien zit... Dus als er geen wien zit, dan wint grauw. Nee, Nee? ik denk het net. Nee. Ik denk dat uiteindelijk jou het beter scheelt bij lichte wien. En lang. Witte wien? Witte wien. Ja. Oh, nog Prosecco. even Prosecco. Ja, Nee, proost. nee. Ja, proost. Op Heerenveen, hè? Op Heerenveen. Heerenveen. Ja. Nee, maar van Grauw, ik vind het eerlijk is eerlijk. Ik vind het toch wel mooi. Juster Hesto zei van hij wil nog een keer de revanche nemen. Ja. Dus we Sjogem Savisa tak hem hier nog een keer. Eigenlijk heeft hij no de revanche naam. Dus ik kan nou zien zonder de zoen nemen. Uiteindelijk al. Maar nog net, Uiteindelijk ja. Het zou best kennen, hè? Waar wit? Wie is Waar wat wit? heeft nog te bewijzen? Ja. Ik bedoel, best al Ja, ik kampioen. hij wil denk ik lieke vaak kampioen wezen als zijn neef. Ja. Nou, dat snap ik. Ja. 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 Ja, maar die quote hij hier in een interview met Maaike. En daarin zei hij van het is een mooi oude ski. Ja, Ja, dat zal je. Hè? ja, Ja. dat zou je. Ja. Dus, ja, Dus dat, wat betekent dat, Geertje? ja, wat budget dat? Dat is toch altijd een beetje van de juicy details? Ja, ik wil Jon eventjes, als er een paar biertjes op hebben. Oh jee, even met wat hem gist praten. nou mij? Even met Douwe praten. En visje. Ja. Eén vis. Ja. Ja? Vis. Ja. En wat denk je nou, hoe begint dan zo'n gesprekje? Nou, nee, dat vertel ik je Ja, net. dat- Want dan is dat geheim ik voor het. Dat ben bedrijfsgeheimen. Ja. Dat is, Maar dan wist dus Joen, of hij trok het ja of nee. Ja, Dat is, Ja. oké. Nou, dat is wel, het is wel spietig, want ja, ik trouwens, ik jij nou in mijn eer, we mogen eventueel iets langer trok hier, als 15 minuten. Nou ja, ik weet niet of we dat doggen, maar van morgen ben we de Savisa net, hè? Nee, dus dan hoort deze Scootje podcast op. Ja. Ben er nog andere dingen, jongens? Ja, ik heb nog de skipper van de dag. Want alle dagen is, ja, ik heb altijd dezelfde intro, maar alle dagen is er weer een orenskipper die het kleur jouwt onder de dag. En nou, we hebben een heel soort verschillende skippers al horen. Auke. Twa, pardon? Auke. Auke. Ja. Auke, ja, natuurlijk, van de Zuidwesthoeken. Ja, ja. dat kan de Marie wezen. Dus die wint hier. Oké, die is nou Auke de Groot, die wint. Is skipper van de dag. Dan hebben wij, ja, dit is ex-equo eigenlijk. Want ziet ze, nee, even zien, Willem Zwaga gaat het wakker woen. En, nee, 3 keer, Willem Zwaga. Nou, Die is skipper van het kampioenschap. Oh. Nou, nou terecht. Wacht even, zorg even naar Jeetje. Ja, ik ik glunder die helemaal. Ja, ja, Jeetje krijgt blosjes op de wangen. ja. ja, Ik ik, ben snap het. heel Ja, blij. ja. Ja. Oké. En ik mooi de prijs, hoe lang je? Jong. Ja, jong. Of vannacht. Op het zilver ergens op een of ander parkeerhaventje. Nee, want het is op een oprit. Op de oprit van Langwaar. Ergens maar zo dan de prijs oerhandig. Want Heerenveen wint dus het kampioenschap. Dan Ljouwert. En dan natuurlijk op het derde plak. Rinus. Ja, gewoon Rinus. Hè? Rinus. Gewoon Rinus. Steeds maar Rinus. Gewoon Rinus. Gewoon Rinus. Ja, keurig. Nou, ik denk dat... Ik neem even een slokje. Het is heel dubbel, denk ik, voor ze. Maar het is wel, ik denk wel dat ze grits kwijzen maar op dit resultaat. Ik Nou, het bedoel, is voor het eerst dat Rinus op het podium staat. Ja, dus, Dus de zilder bleed om wezen. toch Nou, wat? Het verskwarrende blied niet meer. Hartstikke bleed. Of denk je, want hij stiert natuurlijk naar de eerste week is die de Bob in het Ja. klassement. Is hij toch iets wat teleurstelt? Ja, misschien eventjes wel, maar Jon had de prijs in Utrecht worden dan net meer. is clear. Ja, Dat ja. is clear. Ja. Helemaal tevreden. Ja. Dat lijkt het mij echt. Ja. Ja. En dan hebben we nog een paar scootjes die voelen wat aan. De hele mannen, Geertje. Wat heb ik de allereerste uitsturing zijn? Ja, dat zou De dus, allereerste podcast. Ja. Wat heb ik zijn? Ja. Zeg ik het even herhalen? Ja, herhaal Wacht, het even. ik heb het ergens opgeschreven. Even Ik heel heb- duidelijk. Oké, dit is Geertje, dubbele punt, aanhalingstekens openen. De hele mannen eindigt als laatste. Ja. Aanhalingstekens sluiten. Ja. Ja, dus Feitelijk. feitelijk juist. Dat is feitelijk juist. glazenbal. Ik wist het. Nostradamus. Ja, en maar waar hier zo ik weer als winnaar? Grauw. Ja, die hier als winnaar. Ja. Dat wie iets minder. Dat is Ja. iets minder. Want voor het eerst dus net op het podium. Ja. Hoe zal hij daarmee omgaan? Ja, dat is een goede vraag. Zo kerst hem, hè? Ja, best wel lang al. Het is een... ja, ik wist nou is het gewoon uitsluiten, feesten en loslitten. Maar Mooi kun je doen. feesten als je zeg maar voor het eerst zo'n jaren Jawel. van het podium al kukelen binnen? Jawel.
Jawel, ja, dat duurt het eventjes. Je bent eerst wel even zoer. Maar wist, het is mooi, we stond net serieus van, maar het is een heel mooi kampioenschap geweest. En dat maakt het ik uit. Als er een hoop gedoe is, met oorvaringen en broodtesten en weet ik wat al, ja, dan is dat volle moeilijker. Maar dit is gewoon zielderwijs, hebben ze het net red. En ja, dan is het gewoon accepteren en dat kent Douwe heus wel. Ja, want jullie hebben beide van de morgen, dat heb ik uit de betrouwbare bron, praat met een voormalig bemanningslid van Grauw. Freddy van der Heijden, of Freddy van der Ha. Freddy van der Ha. Freddy van der Ha. Ja. FVDH. FVDH. En dat is een voormalig bemanningslid van Grauw. En hij is nou geen bemanningslid meer. Nee. En hij is hier eigenlijk al een beetje voor zijn van het wordt dit hier niks met Grauw. Klopt, dat zei het je mij. Ja. Ja, heel En Tjendajek. duidelijk. Ja, dat zei ik. Ja. En hij joeg ik dadelijk aan hoe dat kwam. Nou, Het lek is boven, zei hij. het lek is boven. Hier stiert het lek. Het komt dus door Freddy van der Dan zoek ik als de bliksem Freddy van der Heijden gewoon weer omstellen. De Ja, missing wat link. waarom? De Ja, missing maar link. waarom is hij er eigenlijk van Ja, orgien? weet ik net, jong. Hek net Dat is net vregen. Nee, hek net vregen. Ik vond we hier dan zo'n leuk gesprek. Dat hek net vregen. Ja, maar dat is misschien wel de crux. Daar gaat het nou toch op, of net? Waarom is hij er van orgien? Of kies hij hem er weer opzetten nou aan? Natuurlijk wel, waarom net? Ja, had hij misschien net vol. Dat, Nee, als hij net wol of geen tijd meer had of wat ik maar, dat weet ik net. Maar hij kende er natuurlijk weer op. Ja, of Of hij hij een... een enorme ruzie was, maar dat weet ik net. nou, dat is van de juicy Ja, details. dat en ik, maar dat geen weet ik juicy net. details daardoor. Nee, Helemaal nee. niks. Helemaal Nee, niks? Niks in de wandelgangen. Ja. Nee, Nee. nee, nee, Hij maar denkt dat, dat je in deze Nee, waarom nee. hij erop stapt is. Ik had ik net vregen. Nee. maar dat is ik wel een beetje grauw, hè? Er zit wat een morken omheen. het Er is net zijpelt wel net een soort naar boetentafel. Nou, dat wordt een lekker gesprek dan van die jongen met Ik doe douwvissen. mijn best, ik doe mijn best. Ja, hoe dan? Doe kerst mijn krachten nog net. Nou, ik heb wel een idee. Eén schoudertje bloot, denk ik. Wat is dat? Ja, één schoudertje. En een potje bier of twee. Ja. Kom je een heel eind. Nou, daar kom je in heel eind. Goed, jongens. Moeten we verder nog de zaken behandelen? Wat vind je hem? Nee, bloot angstig stil. Oh, Ja, nee, ik wil eigenlijk nog... Oh, daar is ik nog... wil één ding van die weten. Ja. Hashtag screamt. Skrek? Nou, ik moet eerlijk zeggen van... nou, dat net. Maar ik vind het wel... nee, dat rekt het me wel. Ja. Dat, maar even Ja. van het hele verhaal met Pieter Brouwer en hun Hyde. En Ja. dat vind ik wel... Ik vond het een prachtig interview van Maaike. Dat ben van die mooie interviews, dan hoef je niks te doen. Nee. Je hoeft geen vraag te stellen, je hoeft Komt alleen wel. maar de microfoon erbij te ja, houden. Ja. nou ja, precies. En hij kwam op een gegeven moment, want dat was Sietse bij Maaike. En Ja. wij stien dus nog op een gegeven moment, Dini en ik, wij stien bij Agen op het Stadeiland. En dan hier ik in mijn eken van de regisseur van, Brouwer komt erom. Ik wist geen idee, water komen zo, is het Sietse of is het Harmen? Dus ja, ik als je naar die tatoeages, want die Harmen die had dan Paken en Sien Hoyt op de onderarm. Maar goed, dat koek ze gauw net zien. Met wie Harmen en ik kreeg er nog een dikke tuut van hem. En hij wie, nou ja, Helemaal in alle staten. in alle staten. In alle staten. Ja. En daar kan ik me iets bij voorstellen. Ja. Ja, want hoe is dat? Want Toe heeft echt kampioen geweest. Ja. Meerdere keren. Ja. Hoe vaak? Weet ik net. Dan wist net hoe vaak als de kampioen bent bist. Nee, ik weet Dit is wel schandalig. Nee, ja, eigenlijk. ik vreeg het altijd aan Sjoerd, die weet dat. Maar ik weet soms heel wijd kampioenschap net welke uitslagen we zielt. Dat ben ik net Nee, maar mee bezig, kampioen, precies. Dini. Kampioen. Jawel. Is Safa kampioen geweest? Is het Nee, elke iedereen? ik denk 6 keer dan. 6 keer. Ja. En alle 6 keer als steeds maar procesbewaker? Nee, dat is het. Daar groei je in, hè? Dat ken je Verslik net. niet. Oh, we nemen even een slokje. Wacht even. Oh ja, Een slokje. Geel, Nee, dat doe je op gele taarten maar. Ja, hè? heel Ja, bedankt, gele. jongen. Heerlijk, het is Ja. lekker. Ja, valt me net over. Maar je ziet minder in de verhaal. Ja, sorry. Maar ik heb van alles bij Duinhond. Ik ben ik gewoon een pijler geweest. En, Dan ben je begonnen als pijler. Ja, Op ja. een snekenpan. Ja, eerst En in de nou roef. is die zoon Ja, pijler. ik heb echt het stokje en het trium. Ja, letterlijk. Ja. Pijlstokje. Ja. Ja. Ja, nee, fantastisch. Ja. Heeft nou echt nog de ambitie om ooit op een scootje te zitten? Och, heren, nee. Nee? Ik heb Nou ja. een betrouwbare bron, dat is de zoon heeft die het wel Ja, even ik heb wel familie die dat graag wil, ja. Ja, die zoon. Die zoon. Ja. Die wil heel graag. En die, Ja. ja, precies. Nou ja, en ik heb ook begrepen, hij wil net samen op een scootje. Oh, Nee, de hele man hoeft net te bellen. hè? oké. Nee, Oké. hij wil op een kampioenscootje. Ja, hij dat wil snap wel ik op een scootje dat voorin mooi Ja, doet. dat snap ik. Oké, Ja. dus Doe heeft al een beetje solliciteerd. Nou, Ja. bij waar denkst je nou, Dini, dat Geertje dit oorjoen heeft? Bij welk scootje? Ik denk het zou samen maar kennen Dat? dat op de oprit in Langwaarde te sprake kwam is ergens. Ik Ja. denk het, ik weet het wel zeker. Ja. Het gaat om het jouwe scootje. Hij, Maar hij went het er ik het dichtste bij, dus ik vind het wel logisch eigenlijk. Lang waar? waar ben het er het dichtst Oh bij? nee, net scootje bedoel ik. Ja, oh, ja.
Toch? Ik snap het even net. Ja. Weet je dat door? Ljouwert. Ljouwert. Ja, Ljouwert. Jorvert Ljouwert is Dat is 50 toch maar... kilometer. dat is maar een Oh, ja, stukje. ja, ja. Dus En die is nou ja, dus goed, een keertje dichtbij. een elektrische fiets, toch? Ja, Ja. maar mijn zoon net. Oh nee, daar gaat het om. Ja, Het gaat helemaal net om die. nee. Het gaat om die soort. Goed zo. Nou jongens, ben wij er haast? Zitten wel op die 15 minuten jongens, kom je in einde aan deze podcast. Echt verschrikkelijk. Verschrikkelijk. Nou, ik denk dat wij er wel binnen nog vragen meesken, dan hoor je ze net maar op te sturen naar sport@omroepfriesland.nl. Want ja, we beginnen nou een ier tussenuit. Hoe voest het? Even te eindbesluit van het hele kampioenschap. Hoe kun je het deervetje? Het kampioenschap, net de podcast. Nou ja, dat mag er nou. Ja, dat mag er nou. Oké, nou, ik vond het een mooi kampioenschap. Het weer spannend, het weer heel spittig van ter hennen. Maar verder prachtig kampioenschap. Ik vond, ja, eigenlijk alle dagen mooie wedstrijden. Nou ja, dat. We hebben hele mooie wedstrijden. Zoveel verschillende omstandigheden. En alles zit erin. Dus, Ja, alles zit erin, maar wat er net in ziet, wie de snekenpan. Nee, dat klopt. Bijna alles zit erin. Bijna alles. Ja. Is dat wel raar dat de snekenpan er net in ziet? Dat Ja. dat wel zeer? Elke keer weer als het klassement jost? Dat is heel erg zeer. Ja, we kennen ons omheen draaien, maar dat doet heel erg zeer. Ja. En wist, ik ben op Oudstoorn. Ik ben net meer belutsen bij de bemanning, maar ik vind voor die mensen die daar het hele jaar mij in en weer binnen, ik heb er zelf natuurlijk wel gevoel bij. Dus het is net leuk. Ik hoop net dat we dat nog een keer mijn meisje. Nee, dat hoop ik ook niet. Nou, zullen we wel wat fleuriger eindigen? Lekker Even proost. Ja, we Ja. proosten op Volgend jaar weer maar 4 scootjes. Veertjes. Maar Nou. ik ken dus wel, hè, mijn tredjes koetjes. Dus dat, het ken wel. Het werd gewoon een kampioenschap. Ja, nou ja, tuurlijk. Ja, oké. Maar het viel wel vreemd. Voor u speelt het heel raar en ik denk voor de helft wat joggers ik wel, maar het ken ik gerust. Oké. Dan, ik mag nog één ding doen. We moeten nog even deze podcast evalueren, Geertje. Oh, Ja, wat? Nou, ik roen juist het trollemmer, want ik ging het feest in. Natuurlijk, dat is altijd het feest. En toen waren ik oorhouden terug hier en die zei, wat heb je een leuke podcast. Oh, en dat ging deze podcast? Dat komt hoe deze podcast. Dus ik ben helemaal blij. Nou. En kist er wel normaal hoe strijd in je Nou, ja, in snits ben ze drak maar de snitsweken geweest, ouder onder weken. Dus dan valt het al net zo op. Maar het staat al met undercover. In de cover. Nou, dat heet je als procesbewaker van de stekenpan. Dames, nog één keer. Bedankt. Proost. Dan gaan we aan Op, undercover op het Stadsheiland. Ja, maar dat is wel het feest hier, toch? Ja, tuurlijk. Ja. Zelfs. Ja, allebei. Nou, Geertje maakt het echt heel erg. En ik hoor die in de gaten, want we kennen al een onkundige. Douwe Visser, Geertje komt naar die taal. Het wordt net lang meer, maar dan komt ze naar die taal. Goed zo. Wanneer komt hij online? Nou, Alphen ergens. Nou, ik heb geen idee wanneer die online komt, maar dat wordt sowieso jong ergens. Ik denk, nou ja, wat zult het wezen? Noer de saus, denk ik. Nou, dames, hartstikke bedankt. Dit wie alweer een klapper. Oh. Legendarische podcast. Legendarische podcast. Wat een show, Steve. Ze zitten tot het dak in. Oh, wat een klapper. Dames, nogmaals, Tiegetank. En ik zou zeggen, waar weet, morgen ben we er net. Maar misschien, tak om hier, ben we er weer. Maar in de podcast, oh, wat een klapper. Oh, wat een klapper.